In deze serie ga ik dwars door Friesland om verschillende boeren te helpen. Om zo te leren wat een boer nou eens doet. Dit is Björkje voor beginners. Hey, hoi mate! Pak dat. Goeie. We zijn hier ergens op de Oudbeeldijk. En dit is het bedrijf van de familie De Jong. En ik ga je het aanpraten met Gert-Jan. Oh. Goeie, Gert-Jan. Goeiedag. Ferme handdruk. Ja, dat was ik. Ik jou hier stevig aan. Dus du bent bouwboer. We hebben in wezen 4 producten. Dat zijn hier appels, bieten, graan en siepels. En wat geven we jou dan? Jood gaan we hier appels zetten. Oh, dat gaat er nog van. Kom op. Wat is dit voor apparaat? Dit is een fronteg. Die maken het loon weer vlak, wat we in een jes ploegen gaan. Ja? En dan zit er achterop een frees. Die maakt het hier appelreuven. Ja? Zodat de man op de zetmachine heel makkelijk die appels in de groen zetten kan. Oké. Dus je maakt je eerst ruggen Ja, en dan plant je. ja, en dan plant je. Nou, als je er een hele prut, ja, dan neem ik altijd bieptron, ik miep met. Ja. Maar wat doet dat dit woord? Hier het GPS-scherm, die gaat de draaihoek bij waaien. En nou, die lijn niet, dat hij nou op zit, die volgt hij dus. Maar als ik goed begreep, dan hoeven we niet eens te sturen. Nee, we moeten net te stil worden. Nou, dat is eigenlijk niet Dan meer moet je en radio luisteren. Nee, je maakt natuurlijk een heel soort oren denken aan. Je maakt het dus scherm uit die regel wel mooi binnen. Dat is je raak. Ja, achter, ja. Dus daar ben je toch heel de dag ontlet. Nou, dan maken we maar even een hoekje stil planken, hier. hè? En dan doen ze hem vooruit. Ja, hartstikke idee. Ja. En dan druk je nog even op dat knopje, want dan gaat hij op cruise control. Oké. Ja. Hoppa. Zo. En dan maken we dus goed in de gaten houden als hij net het jet gaat. Ja. En dan krijg je het te zwieren, dan kun je hier met een beetje maar zakje leggen. Oké. Doe maar een beetje zakje. Nog een beetje? Ja, zo, zakje er mooi. Is tevreden? Ja. Jongen, even, en dan hoef je niet meer in te trekken. Nee. Nog eens, Jan, we hadden nog een paar piekfijnerij. Ja. Dan gaan we erin lezen. Wat gaan we hier nou doen? Hierna komt de hier appelzetter, die is nou daar. Ja? Die volgt hetzelfde spoor en die zet dan hier appels in de groen. Kijk me daar melden. Eerst bij jou melden, ik kan niet alles uitlezen over hoe ze hier appels zetten. Oké! Ja, oké. Ik ga jij de stoel. Waar is die appels de groen in? Ja. Oh, kunnen we dat even mij beleven? Oké. Dat mag je reden. Ja, Nou ja, dan drukken we de kapeling in. deze. Deze. Dan gaat die naar voren. Ja. En dan via de rest gaat alles goed. Voor de rest hier alles vanzelf. Ja. Nou, ga ik geen drukte van. Nou, zeg maar, die mooi zo. Als je geen automatisch. Nee, maar dan zul ik geen makje nou. Ik hoor alleen maar in die regies te rijden. Ja. It's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Yeah. Nou, als het dan toch al eens zo makkelijk gaat, dan kunnen we het echt wel even hoe de inhoud gaan. Net lang je mensen zit er maar net in. Je bent wat ze nemen een gangbare bedrijf. Ja, wij gebruiken dus bestrijdingsmiddelen. Hebben we zo'n nijtocht om echt biologisch te telen? Dit is dat gewoon alles niet haalbaar. Het risico is te groot dat je ziekteplagen in je appels krijgt. Waardoor dus je hele oogst mislukt en waardoor je dus 0 inkomsten hebt. Ja. En aangezien wij leven van die appels, de bieten en de siepels en de graan, dat zijn bijproducten. Maar wij leren van het hele hier. Nou, de appels met jou de groen ingaan, wanneer kun je rooien? Nou, wij hopen dat we in eind september, begin oktober weer hier appelrooien kunnen. Zeg ik dan wegkomen? Ja, best. Ah, Gert-Jan. Nou, goeie. Heb je het dan weg? Ja, bleef Zo, er weer. 3 maanden zo. Bam.
Voorbij. Vlees voorbij, ja. Rooien, of net? Ja. En riappels de groene. Het is hoe je hoort, maar het weer is baas. Och man, Het ruimt helaas. zit je daar bij mij? Hij staat er wel, maar Maar hij hij doet bloedt niet even. staan. Wat geven we dan aan, We joh? zullen naar de loods en er zit nog een volle kipper. En dan zien we hoe het er al een keer. Zo, wat is de bedoeling, Jan? Nou, hier vullen wij de kisten. Nou, de keeper komt hier maar die rappels erin. Ja. En dan gaat het via een heel circuit komen ze hier in de kist. En wat was toch graag dat ik doe? Dan moet je zo'n boom plakken hebben, dan kist de laatste klusjes eruit halen. Ja. En lofjes en als er nog eens een keer een ratter in zit. Nou, dat klinkt niet altijd moeilijk. Nee, daar word ik moe van hoor. Hè? Het verzuurtje staan, joh. Oh ja, dat was zelf weten, dat doe ik zo. Gaan dit hier een glas van de droogte? Ja, voor dit raad valt het mooi, want hij ben gewend om in droge land te groeien, in het droge warme land. Maar andere rassen hebben we soms maar een treden van de opbrengst wat we normaal hadden. Dit binnen de spoentas. Deze gaan net naar de supermarkt, maar naar Tunesië. Daar gaan ze op Nedergroen in en de riappels die daar weer aankomen, die worden daar ophaffelen. Hey. Nou weer de kist vol. Oh, en nu ging ik die kant op. Ja, en dat zit alles. Het viel een pad, joh. Ja, dat is raar. Kijk maar een pad bier of zo. Ja, je wil je gratis dronken. Ja, voor een paar minuten, dan is het roer. Wat jammer. Nou, zullen ze aan, de bui voelt daar, dus we kunnen das te rooien. Uw welbekende Auke leidt op geheel eigen wijze even uit hoe het rooien gaat. Er zit een meisje onder die gaat rode groen. En nou, die pakt ze op. Ja. Ze glieden er mooi in, dat is wel. Ja, ja. Hè? Ik leer het er fantastisch Ze in. glieden er fantastisch in, nou. Oh joh, het komt net goed. Dus klopt wel even, denk ik. Ah, wat hè? Ik dacht even, hier draait op de sleep hier, joh. Het begint met regenen, dus we moeten ophouden met rooien, want als de riappels wierd worden, dan verrot je ze. Dus dan de loods maar even opbroeien. Zo. Nou, goeie. Emiel Stoffers, Ja, dat is Teun de Jong. Teun de Jong, de heid Van Geert-Jan. en jou ben je de grote baas. Nou, ik ben een van de 3 firmanten. Wij zijn met z'n drieën ben wij hier in de firma, dus ik met 2 zonen. Maar op een gegeven moment dan zal het bedrijf, ja, hoe gaat het? Wordt dat oerjoen of... Nou, geven dat is wat te veel zo uit, maar kijk, zodra door de jongens thuiskomen binnen, ben we al begonnen met dat proces van overname, want ze zijn direct volwaardig lid worden van de firma. En dat houdt in dat de jonge man hun noeste arbeid en energie inbrengen voor een sobere beloning, maar daarmee wel het aandeel in het bedrijf stadig gaan opbouwen, zodat het stadig aan hun bedrijf wordt. Dit is een model wat overal gebruikt wordt in familiebedrijven, omdat het is onmogelijk om in één keer voor een jonge generatie zo'n kapitaalsintensief bedrijf, want je praat over miljoenen, om dat over te nemen. Oké, ja jongen. Hartstikke bedankt dat we hier wederom weer welkom weer. Nou, weer wel gezellig. Ja, ik hoop dat ik die net de volle van het werk al hoor. Nee, best geholpen. Nou, dus stel je voor, ik wil nou een gangbare riappelboer worden. Hè? Ja. Had ik daar een beetje talent voor? Ja hoor. De geest al aan de boom zijn, dat is het begin. Nou, de rest komt vanzelf. Nou, dan worden we misschien nog wel eens collega's. Hé jongen, Zoals jij. nogmaals bedankt. Hè? Ja, hey, dat is jij, kijk hè. eens. Hoi.